erin. Maar eens kijken hoe weinig we ingehaald zijn. Ja, dat is maar alleen door de GT3 RS. Ik vertel bij jou. Hoe dan? Goedemorgen. Althans, voor mij is het morgen. Het is zaterdagmorgen, 7:55. We staan bij een restaurant met de Gouden Bogen in Beuningen. En we zijn op weg naar de Nürburgring. Dus rij met ons mee, want vandaag gaat het gebeuren. Zoals jullie je misschien nog herinneren uit de vorige afleveringen heeft project Clubsport 2 hoofddoelen. 1. Bereiken van het ultieme, enigszins betaalbare compromis tussen een straat- en een circuitauto. Dus een auto waar je lekker mee naar je werk kunt, maar ook af en toe een trackday kunt rijden zonder dat die stuk gaat. Maar 2. Het testen van een nieuw product, namelijk de Koni GT-S schroefset. En die willen we in dagelijks gebruik testen, maar ook op het circuit. Nou zijn we al op Zandvoort geweest met het STXA onderstel. Maar Zandvoort is een hele mooie, gladde Formule 1 spec baan. Eigenlijk wil je slechter asfalt en meer bochten. En dan moet je natuurlijk op de Nürburgring zijn. In de vorige aflevering hebben we een enorme berg data verzameld. G-krachten, acceleratietijden, bochtentijden. Dat hebben we natuurlijk allemaal bewaard. Die Zandvoort circuitsessie die diende ook om de verschillende tools die we hebben aangeschaft te testen. Hoe kunnen we die data integreren in de video's? Dat is voor ons allemaal nieuw. Je hebt in die video ook kunnen zien dat we verschillende manieren gebruikten om data in beeld te brengen. Nou, ik denk dat we nu redelijk op de korrel hebben hoe dat moet. Dus vandaag gaan we dat op de Nürburgring op een eenduidige manier doen. En vooral ook een hoop plezier maken. Want dat is waar dit project ook voor is. Zo, het is tijd om er een beetje sap bij te gooien. En de oplettende kijker heeft misschien al gezien dat hij 7000 toeren maakt. En dat is niet hoe die uit de fabriek gekomen is. We hebben de 120 getuned. En tunen heeft eigenlijk niet of nauwelijks zin bij een auto met een atmosferische benzinemotor. Er zijn altijd uitzonderingen, maar de kans dat je daar significante winsten behaalt is niet zo groot. Toch zagen we ruimte voor verbetering, want als je overschakelde vlak voor de toerenbegrenzing viel die zo ver terug in toeren dat je een beetje uit de powerband raakte. Dus door hem 500 toeren extra te geven, hou je hem wat makkelijker in een toerengebied met meer vermogen. Daarnaast hebben we het mengsel iets vetter gemaakt. We hebben gezorgd dat hij op een iets rijker brandstofmengsel loopt. Ongeveer lambda 0,88. En we hebben over de hele linie de ontstekingstiming met 3 graden vervroegd. Deze auto heeft een zogenaamde pingelsensor die het registreert als het mengsel te vroeg ontbrandt. Een graad of 3 is op de grens. Mogelijk zal die nu af en toe de ontstekingstiming iets terugregelen. Maar vandaag zal dat zeker niet gebeuren, want hier gooien we er V-Power 100 in. En dan heb je ineens echt wat aan die extra graden ontstekingstiming. Nou, het is wel duidelijk waar we zijn, denk ik. Het was een ontzettend leuke rit hier naartoe, waar we... Ja, echt heel hard gaat hij niet. 200 op de GPS is het wel afgelopen, maar de wegen hier naartoe, vooral binnendoor, dat is waar die auto
excelleert. Ik heb een pasje gekocht. We hebben er 5 rondjes ring op gezet. En we gaan zo eerst met z'n 4, dus Lars, Tim, Luke en ik, een rondje om een beetje de baan te verkennen. Ik heb zelf helaas wat problemen, wat duizeligheidsklachten, migraineachtige ellende. Dus daar krijg ik last van als ik lang in de auto zit. Dus het is even de vraag of het me lukt om zelf een rondje te rijden. Ik hoop dat het wat vermindert zo. En dan ga ik zeker zelf ook een rondje proberen. Maar dat is even spannend. Maar nu dus eerst met z'n allen de baan op voor een eerste verkenningsrondje. Nou, lachen jongens, daar gaan we. Oh, hij is wel stabiel hoor. Kun je niks van zeggen. Dit doet hij ook echt fucking goed, joh. Echt heel goed. En we zitten er met 4 in ook nog, hè. Dat is eigenlijk het voordeel van een set die ook voor openbaar weggebouwd is, niet alleen voor het circuit. Wat zeg je? Nou, die set die is getest op het maximale gewicht wat die auto mag hebben. Ja, Dus als je hem binnen specs afstelt, heb je dan nog steeds travel, zeg maar. en hij lijkt gewoon nergens aan te mogen ook, hè. Dat zien we zo volgens mij wel. Zo vast. En 200 km per uur. Yes. Wauw. Pak ze, Lars. Pak ze. Ik hou hem heel las. Pak ze. Kleppen op en gaan. Dit is de YouTube-bocht. Ja. Kijk maar. Hoe kut voel je als je in die auto wordt ingehaald door een 120 iemand? Dat 4 volwassen kerels. Lekker Lars. Nice, heel strak. Ja, goud jongens. Lekker man. M3 aan het opnieuwen. Met een 120. Nou, ben je dik niet op de wereld. Ah, dat was heerlijk. Goud. Lekker gereden, Lars. Ja, dat ging. Die auto is echt indrukwekkend. Hij doet het echt absurd goed met zoveel Ja. gewicht erin ook. Ja, maar hij blijft heel mooi tempen, zeg maar. Dus hij zakt mooi in, dan komt dan mooi rustig terug. Hij gaat begin niet achter te springen of zo met al het gewicht. Zeg maar. Nee, en waar die op de rem Maar eens kijken hoe weinig we ingehaald zijn. Ja, Volgens mij alleen door een GT3 RS. Als ik het vertel bij jou. Hoe dan? Ik sta er echt van te kijken. ja, die auto is En het voelt... Het is eng om zo laat te remmen. Maar op het moment dat we in bochten zitten en zo voelt het eigenlijk op geen enkel moment
Ja. Hij voelt heel stabiel. 2 keer goed nieuws. Ik ben niet meer zo duizelig. En het eerste rondje zit erop. En dat was echt super leuk. Je mag geen tijden of prestaties, nee, geen tijden delen over wat je rijdt op de Nürburgring. En we moeten de beelden even terugkijken. Maar stel je voor, je staat daar in de rij. 3 rijen auto's dik die constant achter elkaar de ring opgaan. En daar staan Porsches, Ferraris, AMG's, heel veel GTI'tjes. Echt al het gave spul wat je kan bedenken. Met slicks, sportremmen, echt all the way circuitauto's. En ik denk dat wij 1 of misschien 2 keer ingehaald zijn. Terwijl we met 4 volwassen kerels in een 19 jaar oude BMW 1-serie met 150 pk zaten. We hebben zelfs Porsches ingehaald. En ja, en dat voelde ook nog eens heel erg goed allemaal. Ik kreeg geen enkel moment het gevoel dat we iets aan het doen waren wat niet kon of waar die auto van kapot ging. Het is ongelooflijk hoe capabel die auto geworden is. Lars is nu een rondje in zijn eentje met de Clubsport aan het rijden. Daarna gaan we wat eten met z'n allen. En terwijl Lars dat doet, gaan wij met de Volvo van Tim met z'n drieën nog even een rondje.
het eigenlijk enige wat minder spannende deel van de Nürburgring. Een lange, steile klim met wat flauwe bochten waar 150 pk eigenlijk net te weinig is om het spannend te houden. En dat is een mooi moment om jullie te vertellen over ons nieuwe tweede YouTube kanaal, Karrek Clips. Bedacht om te gebruiken voor video's die eigenlijk te lang zijn of niet geschikt voor ons standaard YouTube kanaal. Zoals de volledige rondes op de Nürburgring van mijzelf en Tim en al onze rondes op circuit Zandvoort. Je vindt de link naar dat kanaal in de omschrijving onder deze video. Dus veel plezier met kijken en abonneer je ook vooral daar om niets te missen. De lunch zit erin en net als begin van de dag is de baan gesloten tijdelijk. Er zal een ongeluk gebeurd zijn. We hebben alle data die we wilden. Van gegeten, duizeligheid is over. Dus ik ga zo zelf voor het eerst in mijn leven achter het stuur een rondje op de ring maken. En Tim en Lars gaan mij met hun eigen auto's over de baan begeleiden. En daarna gaan die jongens alleen nog een paar echt snelle rondes ook weer met hun eigen auto's maken. Maar de dag is dus nog niet voorbij. En omdat de auto nu daadwerkelijk op de ring geweest is, heb ik er zo een gekocht. Die plakken we er straks ook even op. Zo, nu we er toch zijn, gaan we nog even bij een van de bekende bochten
kijken. Het was wel leuk. Maar dan moet je een stukje voor door het bos lopen. We staan weer bij Brunchen te kijken totdat Tim en Lars zometeen langskomen met de 120. Het ding is zo leuk om mee te rijden dat zij nog een rondje wilden maken. Oh, ik hoop dat die erop gaat. Die was zo hoog. Die was echt heel hoog, ja. Ik heb mijn eerste rondje op de ring achter de rug en dat was ook ontzettend leuk en heel verslavend. Maar ik word steeds helaas heel duizelig. Het gaat iets niet helemaal goed bij mij. Dus daarvoor moeten we van de week even naar de dokter. Maar anderen kunnen er natuurlijk wel van genieten. Daarna gaan we met z'n allen nog een hapje eten en dan gaan we terug naar huis. En dan komt een interessant deel van Project Clubsport. Namelijk, wat heeft het tot nu toe gekost? Er rest nog één ding voordat we schnitzels gaan eten. En dat is het plakken van de Nürburgring sticker. Ik hoop dat ik het zakje open krijg. Die kan er natuurlijk niet... Ja, wacht. Die auto is wel heel erg vies. Tim! Nee, dat is roggel, hè? Dat is niet zo leuk voor je doen. Nou, zo moet het maar. Yes! Laat ik deze scène beginnen met zeggen: circuitrijden is niet goedkoop. Autorijden trouwens ook niet. En goed autoonderhoud ook niet. Dit is het lijstje met de kosten. Ik kocht Project Clubsport kapot met achterstallig onderhoud voor €4.000. Alle bedragen die ik nu ga noemen zijn bedragen ofwel die ik betaald heb, zoals voor de auto, of de bruto adviesprijzen van losse onderdelen inclusief de BTW. Het zou dus kunnen dat sommige spullen op een andere plek in de wereld, vooral op het internet natuurlijk, goedkoper te krijgen. Maar dit is wat de fabrikant adviseert dat ervoor gevraagd moet worden.
En dat geldt dus niet voor de auto, want die was van een particulier kapot en kocht ik voor €4.000. Onderdelen voor reparatie van de Valvetronic, waaronder een sensor, een motor en ook meteen een nieuw kleppendeksel om het olielekker te verhelpen, waren €1.067. Ik heb een nieuwe wisserbladen en een nieuwe wisserarm opgezet voor €67. Gasveren van motorkap en achterklep zijn vervangen, €148. Kentekenplaat, €28, luxe. Nieuwe antennespriet, geen prijs van opgeschreven. Nieuwe knipperlichten in de voorschermen, €62. Rechtsachter is een raammechanisme vervangen van €117. De beurt, bougies, bobines en APK waren, dat is allemaal inkoop, zeg maar, de materialen, €487. De multiriem en de vrijlooppoelie, €257. Eigenlijk moesten al deze dingen sowieso min of meer gebeuren. Als je een auto van €4.000 koopt, kan je niet verwachten dat daar niks aan mankeert. Daarna kwamen er een heel aantal vervangingen die niet per se noodzakelijk waren. Maar ja, alles aan die auto is 19 jaar oud. Dus niks is nieuw. Alles is wel een beetje boel versleten. De schroefset met het montagemateriaal kost €1.336. De M3 draagarmen set €745. De H&R stabilisatorstang €592. Het poedercoaten en reviseren van 4 remklauwen kost €900. De Goodrich remslangen €179. De beide voorwiellagers met naven €434. Remschijven en blokken rondom €929. Materiaal voor de remkoeling €373. Wielen en banden €2.160. Wat ik eigenlijk een hele goede koop vind. Het is fucking veel geld. Maar voor echt lichtgewicht wielen en goede banden en het enorme verschil wat dat gemaakt heeft, is het een koopje. De KN1-kit die heeft ontzettend veel plezier opgeleverd. €235. Hetzelfde geldt voor de uitlaat. €1.027. Dan de extra materialen. Gaandeweg zag je met Haagse slijpers en branders van alles uit elkaar halen. Bleken de draagarmen versleten. Waren de spoorstangen ook nog nodig. Dat was nog €932. Ik heb er nog een nieuwe voorruit met regensensor, ook nieuw, in laten zetten. €700. En het gebruikte interieur met het stuur was €385. Alles bij elkaar heeft project Clubsport tot nu toe €17.160 gekost. Ja, dat is voor een daily op zich een prima prijs. Maar voor een 19 jaar oude 1-serie zal iemand misschien denken, nou, dat is toch een hoop geld. Maar als je het circuit opgaat, is dit wel gewoon zo'n beetje wat het is, denk ik. Dus niet goedkoop, maar wel heel leuk. En nog steeds zeer bruikbaar voor iedere dag. We zijn daarmee bijna aan het einde van deze aflevering van Project Clubsport gekomen. Maar niet voordat we het nog over die duizeligheid gehad hebben. Ik ben daar bijna vanaf, maar ik markeer inderdaad iets aan een van mijn evenwichtsorganen. En heb daarvoor allerlei oefeningen gekregen. Dat gaat wat beter. Dus ik hoop bij mijn volgende bezoek aan de Nürburgring wat minder last te hebben. En dat volgende bezoek, dat zit in de volgende aflevering, waarin we ook de Koni GTS schroefset gaan monteren. Die schroefset die wordt as we speak ontwikkeld bij Koni en komt, als het goed is, net op tijd voor onze trip naar de Nürburgring. Want die is ook al gepland. Het is allemaal heel erg kiele, maar het zou moeten lukken. Dus ben jij nou net zo benieuwd naar het vervolg als ik zelf? Abonneer je dan vooral op ons kanaal en zet de notificaties aan. Want dat motiveert en helpt ons ook weer om nog meer content te maken.